Goedenavond, dames en heren, en hartelijk welkom in deze imposante, toch intieme zaal, de Lamar prachtige zaal. En we zijn blij en ook een beetje trots dat u in zo'n grote getale bent gekomen. En als ik zeg wij, dan bedoel ik alle mensen voor en achter de schermen, want u heeft geen idee wat er nog voor komt kijken voor zo'n showtje. Wij gaan van onze kant proberen om er samen met u, want het is altijd een wisselwerking, een heugelijke avond van te maken, die ons nog lang zal heugen, u en ons. Een avond met een lach, hopelijk, en een traan. En ook een klein beetje traan van het lachen, als het goed gaat. Tot zover de theorie. Ja, de praktijk is even anders. Ik zal er geen doekjes om winden, André van Duin is er nog niet. Dat komt niet heel veel voor. De laatste berichten zijn dat hij ergens vast zit in het verkeer, maar we weten niet waar. Maar dat het niet al te lang zal duren. Wij raken echter daar niet in paniek. Plan B gaat nu geactiveerd worden. En in plan B ben ik bereid gevonden om een aantal leuke Hollandse liedjes te zingen uit de jaren 50. Het is dus eigenlijk een win-win situatie. En als u de teksten herkent, wat op zich al heel knap is, bent u van harte uitgenodigd om mee te zingen. Jongens, daar gaan we op. Hoop voor. Die avond in de regen, het was al over negen. Ik hoor een telefoon, mag die even uit? Samen. Ik hoor hem nog steeds, het is toch al zo moeilijk. Even die zaak. Ik ben het zelf. Ik voel hem trillen. Oh. Ogenblikje jongens, ik heb een telefoon, sorry hoor. Hallo? Hallo? Hey Dreen. Hallo Ron. Ja, waar zit je? Ja. Zeg, ik heb een groot probleem. Ik sta muurvast op de overtoom. Dus het kan wel even duren eer ik er ben. Ja, nou. Dus zeg even tegen de mensen dat ze even geduld hebben. Ja, niet erg. We zijn alvast begonnen. Alvast begonnen? Ja. Hoe kan het nou? Ik ben er helemaal nog niet. Nee, ik zing even wat voor de mensen. Leuk. Jij? Nou, laten we dat nou niet doen. Nou hebben we een volle zaal. Ik pak de tram. Nou, niet over de tramrails. Ja, ik ga over de tram. Gas, hij gaat zingen. Gas, snel, hij gaat zingen. Weet je nog wel, die avond in de regen. Het was al over negen. En we liepen weer samen. Wangen waren nat. Haartjes waren nat. We liepen samen in een glas. Je merkte niet eens dat dit moment het natste in je leven. Ja, jongens, kom maar eventjes. Hallo, meneer. Hallo. Wat bent u aan het doen? Ik? Ja. Nou, ik zit aan die kant. Ja. En ze sturen me aan die kant naar binnen. Dus ik kom aan de verkeerde kant binnen. Ja, dat kan je wel zeggen, maar u kan niet zomaar door die rijen gaan lopen. Waarom niet? Het is toch nog niet begonnen. Ik had er wel even door. Voor uw informatie, we zijn al wel begonnen. Wel begonnen? Ja. Nou, waar is André van Duin dan? Die is even opgehouden op de overtoom. Die kan elk moment weer zijn. Oh, maar wie ben u dan? Ik ben Ron Brandsteen. Hoe zegt u? Ron Brandsteder. Ik kan u heel moeilijk verstaan. Ik heb de bril van mevrouw op. Ik kom wel even. Ik ga er wel even heen. Ik heb een excuses, dames en heren. Excuses. Loop er even heen. Hij wil dat ik even bij hem kom. Nou, hallo, nee. Meneer, blijft u. Ik ben niet waardig, hoor. Ja. Meneer, wat gaat u doen? Okay, oh, daar kan wat doet u? Even. Meneer! Meneer! Hoe kan hij niet een beetje gaan zitten plenken? Ja, dat doe ik altijd. Als ik even kan plenken, dan doe ik het gelijk. Hè? Ja, nou ja. Is het gewoon wacht even. Ja, nee, ik geloof dat ik het zie. Wat zie je? Nou, kom u wel eens op de televisie? Al een jaar of 30 jaar. Echt wel? 30 jaar? Ja. Nou, zeker net als ik niet kijk dan. Ik heb het niet. U zegt dat nou zo. Wat zei ik? U zei zeker net als ik niet kijk. Oh. Maar er zijn een heleboel kijkers die hoeven niet te kijken. Die herkennen mij al aan mijn stem.
Aan uw stem? Ja, leuk. Dat kan toch haast niet? Ja, dat is zo in die alleen aan uw stem gebouwd. Het is bijna onmogelijk. Ja, ik wil het ook niet geloven. Nee, ongelooflijk. Zullen we eens een klein testje doen? Nou, ik was net bijna bij de paar gewezen. Ja, maar we zijn dan toch even gestopt en André van Duin is er toch nog niet. Is die er niet? Laten we even een klein testje doen. Dat is wel even leuk. Dan doet u de ogen dicht. Dan ga ik wat zeggen en moet u kijken of u mij herkent. Oh, ja? Nou, even snel dan, want ik ben er niet zo van. Doe eens even dicht. Nee. Daar gaan we hoor. Of alles beter gaat, alles ziet er anders uit als. Iedereen komt uit zijn winterslaap, door die mooie rode koperknap. Alles ziet er anders uit als de zon schijnt. Niemand is zich meer van kwaad bewust, alle narigheid is uitgeblust. Oh, wat is het leven fijn als de zon schijnt. En de allergrootste pessimist wordt een veelgevraagde humorist. Oh, wat is het leven fijn als de zon schijnt. Als de zon er toch niet was.